We vliegen uit de bocht, jongeman. Ik gebruikte mijn buitenbeen om aan te springen en hij dacht dat hij om mijn buitenbeen door moest draaien. We gaan vandaag zonder hostel rijden. Nou, mij kennen jullie allemaal, maar wie hier naast mij staat, dat is Fiona. Dat is mijn nieuwe bijrijder. Die kennen jullie nog niet. Vandaag gaat zij dus ook zonder hostel rijden. Ik ga eerst even rijden, want dan kunnen jullie en kan Fiona zien hoe goed Jouke dat eigenlijk kan. En daarna gaat Fiona het proberen en kijken of zij met jou ook hetzelfde voor elkaar krijgt. En dan word je echt teruggegooid op rijden met je zit en met je lijf. Dus ik ben heel benieuwd hoe goed jij erin bent. Ik ga mijn best doen. Hey Jouke, heb je er zin in, jongen? Ja, heb je er al zin in? Nou, zoals ik al zei, we gaan dus zonder hostel rijden. Ik gebruik wel altijd een beetje ook de neckrope. Mijn neckrope bestaat eigenlijk gewoon uit de teugels. Ik heb er altijd clipjes aan hangen. Nou, die kan ik mooi weer aan elkaar vastmaken. Ja, ik hoef niet over de pionnen heen, hè? Ja, dankjewel. En op die manier heb ik een neckrope. Het voordeel vind ik dan dat ik eigenlijk altijd heel makkelijk kan switchen van met zijn hoofdstel rijden naar zonder hoofdstel rijden. En helemaal in mijn shows kan ik ook het verrassingseffect heel groot houden als ik zonder hoofdstel rijd. Wat ik al heb gedaan is een paar pionnetjes neergezet. Want het moeilijkste natuurlijk eigenlijk rijden van zonder hoofdstel is het sturen. Dus ik wil jullie even laten zien dat sturen gewoon nog steeds heel eenvoudig kan. Dat het eigenlijk niet veel anders is, voor mij tenminste, met hoofdstel of zonder hoofdstel. En ook het remmen vinden mensen vaak heel lastig. Even iets krapper, iets krapper, iets krapper. Heel goed. Maar ook dat is eigenlijk appeltje-eitje. Ik zal hem dus bij de middelste pion een keertje stilzetten. Krap, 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 krap. Heel goed. Daar hoef ik niet zo heel veel voor te doen. Je zou misschien denken, Jouke is gewend aan om pionnetjes heen draaien. Maar ik kan wat dat betreft echt wel overal naartoe waar ik naartoe wil. Ja, ik doe het nu een stap, maar uiteraard kunnen we ook, ja, dat we het slalom gaan redden in draf. Kijk, en we zien dat dan ook slalom gewoon lukt. Kijk, wisselen kunnen we nog niet. Maar verder komen we een heel eind. Ik denk dat ik heb laten zien... Wat denk jij? Ja, je gelooft erin? Nou, gaan we wisselen. Je mag gewoon eerst even voelen. Ik ga je daarna ook wel even helpen, hoor. Het beste pak je beide teugels, want anders trek je hem strak om de hals heen, omdat je twee lussen zijn. Ah, kijk, valt niet tegen. Dat geeft wel aan dat je al aardig op zit rijdt. Ja. Ah, hier is helemaal geen eer aan te behalen voor mij. Er zijn echt weinig mensen die het zo makkelijk met hem voor elkaar krijgen. Ja. Ja. Hij is ook braaf. Als je het goed doet, doet hij het ook goed. Wat je merkt is dat jij dus inderdaad echt wel al op zit rijdt. En ik kan wel merken dat je hem wat dat betreft al wat kent. Maar buiten dat, dat je hem echt wel op zit rijdt. Nou, ik zou zeggen hoppie galoppie.
Maar wat je nu misschien wel ziet, is dat Jouke heel gefocust en een beetje bozig kijkt. En dat is zeker niet omdat Jouke het niet leuk vindt of dat hij boos is. Maar dit is Jouke's gefocuste blik. Jouke die moet namelijk wel extra hard werken op deze manier eigenlijk. Want doordat de ruiter natuurlijk minder gelegenheid heeft om de hulpen door te geven, moet hij eigenlijk extra opletten om de hulpen goed door te krijgen. Want als jij ook nog een beetje kan helpen met je hand en nog een beetje kan helpen van oh, ik wil nu de rem of ik wil nu eens achteruit. Oh, achteruit, die mag ze daar nog even proberen. Is het voor hem eigenlijk ook eenvoudiger? Dus wij vinden dit het ultieme gevoel van vrijheid natuurlijk, zonder hoofdstel kunnen rijden. Maar het is niet per definitie makkelijker en fijner voor je paard. En dat wil ik zeker niet zeggen dat het niet goed is. Het is voor ons het ultieme, maar het hoeft voor je paard niet het ultieme te zijn. Want hij moet hier echt ook gewoon nog steeds hard bij werken om goed in de gaten te hebben wat jij van hem wil en van hem vraagt. En helemaal als je een paard als Jouke hebt die waanzinnig graag het goed wil doen, dan kan je je voorstellen dat je eigenlijk voor hem het misschien wel moeilijker hebt gemaakt op deze manier. Maar dat neemt niet weg dat het wel goed is voor jezelf om te ontdekken hoe helder ben je eigenlijk met je hulpen. En nou ja, we komen dus nu eigenlijk tot ontdekken dat Fiona stiekem, voor de tijd die ze nu bij mij rijdt, al heel helder met haar hulpen is voor mijn paarden. Ja, wat je net ook bij mij zag, dat ik de nek erop soms een klein beetje hoger leg, kan je net op een iets ander plekje wat druk geven, maar probeer het niet op je handen achteruit te trekken. Wat je eigenlijk doet, is je duwt hem naar die hand toe en dan neemt die hand hem mee eens naar achteruit. Dus je geeft been, je geeft wat druk en dan neem je hem als het goed is, dan voelt hij, oh verrek, daar wil je niet naartoe. En dan gaat hij met je mee achteruit. En dan hou je die druk er ook meteen weer wat vanaf. Super. En zag je hoe mooi hij dus inderdaad eigenlijk eerst naar voren duwt en hem dan oppakt en mee naar achteren neemt? Ja, natuurlijk iets verder naar boven. Ja, klein stukje. Ja, is voor hem net even wat makkelijker. In principe maakt het niet heel veel uit, maar hier heeft hij dan net iets meer zo van, oh ja, ik moet daar naartoe. Ja. Vaak vinden mensen het waanzinnig spannend om het hoofdstel eraf te halen. En ik zeg ook zeker niet dat je zomaar bij ieder paard het hoofdstel eraf kan halen. Maar het kan wel bij meer paarden dan we denken. Een paard dat gewoon netjes gereden is, wat niet continu op de vlucht slaat voor van alles. Dus vaak zijn paarden hier echt heel braaf mee. En het zit vaak veel meer tussen... wel om de pionnen heen, hè? Ah, ja, jou ook altijd. Vaak zit het veel meer tussen onze oren van, oh wat als, en ik heb geen controle. En dan dat paard het moeilijk vindt. Want dat, voor dat paard, een paard wat gereden is en die dat kent, die vindt dit vaak helemaal niet heel moeilijk. En als hij er een beetje oké mee is dat hij gereden wordt, dan gaat hij dit eigenlijk ook heel eenvoudig doen. Dus ik zou zeggen, probeer het gewoon eens een keer. En gooi je teugels een keertje los, doe een losse nek erop eromheen. En probeer het eerst op die manier. Dan heb je de teugels er nog bij, maar dan ga je toch al een beetje voelen van, hey, hoe goed kan ik eigenlijk sturen op mijn zit? Ik hoop dat je dit een leuke video vond om te kijken. Wij hebben het in ieder geval zin gehad. En Fiona die heeft weer een mijlpaaltje bereikt in haar leven. Super tof. Wil je graag meer video's zien, ook wellicht uitlegvideo's over hoe je hier nou verder zelf mee aan de gang kan gaan, dan zeker abonneren. Dat is helemaal gratis, je zit nergens aan vast. Ook even natuurlijk duimpje omhoog als je het een leuke video vond. Dankjewel voor het kijken, tot de volgende keer. Doei! Jouke vindt dat je klaar bent. Krijg ik hem, Jouke? Jouke! Dankjewel!